4 jaar geleden hebben de initiatiefnemers samengezeten, waaronder Marc Moulin, die toen nog leefde, en Axaret met Philippe Van Nys, Arno onder andere, Stefan Gallon, Jan Houtkiet, Palogie en nog menig ander. En vandaar is een VZW ontstaan, die is enkele maanden geleden opgericht. Jan Houtkiet heeft mij gebeld om daar voorzitter van geworden. Daan is er ook bijgekomen. Heel wat andere artiesten, Belgische persoonlijkheden. En onze eerste doelstelling is natuurlijk het versterken van de solidariteit, het samenhorigheidsgevoel, het respect ook tussen de verschillende culturen en gemeenschappen in België. En die Belgische identiteit, hoe moeilijk te definiëren die ook is, die willen wij versterken. En hoe gaan we dat doen? Dat is door een concert te organiseren op 17 mei. Dat is ons eerste wapenfeit. Maar ook daarna zal die VZ2 blijven bestaan. En door middel van campagnes of fundraising, diezelfde doelstellingen, blijft het. Ik vind precies die bijna probleemloos, het probleemloos samengaan van heel wat culturen, identiteiten, afkomsten, godsdiensten in België. Dat vind ik precies een grote rijkdom. En hoe verder ik van België ben, wij spelen wel concerten in buurlanden, maar ook in Japan of in Canada of in de Verenigde Staten. Hoe verder ik ben van België, hoe meer Belg ik mij voel. En dan bedoel ik dan niet oudbollig, nostalgisch van Belgica papa. Nee, integendeel. Ik bedoel dat dan toekomstgericht en creatief. Ik ben eigenlijk ook wel fier om Belg te zijn. Hier hangt een ongelooflijke creativiteit. Zie alleen al naar Brussel. Ik ben hier graag. En ik vind niet dat we dat met het badwater moeten weggooien. Integendeel, we moeten zoiets koesteren en zelfs versterken. Het is gewoon een fantastisch optreden. Het feit alleen al dat wij meer dan 50 artiesten bereid hebben gevonden om mee op te treden op 17 mei is denk ik du jamais vu. Dat is gewoon uniek. En het is ook een heel professionele omkadering. Hè. We hebben heel wat interessante professionele partners die dat allemaal ofwel belangeloos doen ofwel tegen kostprijs. Het zal er mooi uitzien, het gaat mooi klinken, het zal ook mooi weer zijn.